Net als voetbal gaat vriendschap nooit verloren. Tenminste, dat denk je als je klein bent. Ik ken mijn vrienden al zo lang als ik me kan herinneren. En ik dacht dat het altijd zo zou blijven. Dat niets ons uit elkaar kon drijven. Hey man. Hi, Sander is Emiel, jongen uit onze klas. Emiel, Sander. Hi. Hi, Emiel. Gaan we. Gaan we vanavond nog wat doen of niet? Is dit je vriendinnetje? Zo'n meisje uit mijn klas. Ga je zaterdag mee naar de film? Ik vind Sander leuk. Hey. Ik ben bestolen. Wat? Door een paar jongens op een scooter. Een meisje uit mijn klas is vandaag overvallen. Weten jullie misschien waar die Emiel was vanmiddag? Ga je niet serieus mijn vrienden verdenken? Ja, geef het mobiel maar. Emiel was gewoon vandaag de hele dag met mij. Ja, hallo! Hey, niet tegen me aan, man! Chris, kom dan, pak hem! Kom dan! Het staat in de krant. Gisteren was het op het journaal. Sander, ga mee! Rennen! Als jij ons aangeeft, dan moet Chris de bak in. Dan had hij niet moeten slaan. Wat ga je doen? Wil jij je beste vriend verraden? Als je dat doet, pakt hij Indra. Kunnen we wel op jou rekenen, Sander? Als je lastig valt, ik ben er voor je. Sander de Jong? Was er niet in de buurt. Wat willen ze van je? Mij de schuld geven. Ik snap niet dat je je zo door hem laat meeslepen. Hij liet mij tenminste niet in de kou staan. Nee, hij sleep je gewoon zijn kou in. Ik wist wel dat wij vrienden waren.